Het is het ziekjen. Een onwist taasten en treedje in het longen achter de crisis. Nije paden. Waar lezen ze? Hoe rennen ze? Het viel wif. Zoen of ziek, bliermoedig of met pien in het lief, we matten vooruit. Waar wies de woi? Waar het de ideeën? Waar de moed? Waar vindt de wudden? Waar de dream? 2010 leert een compleet volk in Noord hem inspireren door een profeet die de mensen een perspectief beheert met een imposante bergreden. Hij toonde mooie viergezichten voor het volk, maar spreek er ik persoonlijk aan op eigen gedrag. Want die twee, leeuw het of net, hebben maar elkaar te maken. Nee, dit programma is geen Looking for a Leader en geen Show Me Heaven. Het is een ziekje, maar een paar taastende mensen loert op nadenken en dromen van nieuwe paden in het longen van morgen. Meerdere mensen schreeuwen mooi aan deze bergreden. Een van haar is Teune Spiersma. Ze staat gewoon de grand old man van de trekvoels. Ja, plak net zo makkelijk. De biologische patronen in de maatschappij die direct uit te lezen binnen aan de wraadwiede routes van de vogels. Lieve mensen, zolang ik bioloog ben, over 40 hier, leef ik met het besef dat dus vooral ecologisch naar de barrebiesjes gaat. Ik ben me tegen bewust dat, lang om let, ik de mensen uit de Riekenland dat vielen zoenen. Ja, zeg maar wel. Ja. Wat is de waarde van dat hoorn, Jan? Ja, ik hou altijd toch dat hoorn, Jan. Ja. Dat is natuurlijk elkaar vertrouwen, Jan. Maar ik de kans als elkaar voor ziektes juist. Ja, Daar gaat het eigenlijk om. Een signaal is natuurlijk niks waard als het niks kost. Kijk, zoals ik hou van die, maar als daar niks in oor zit, dat kun je niet meten. Of dat heeft geen kost, dan is het niks waard. Ik vertrouw dat ik jou daar een hoorn, dan hebben we iets te geren. Bijvoorbeeld, we hebben die ziekte te geren. Ja. En ook ken dat niet eens meer. Dus dat zit precies haaks op alles wat een hoorn aan is. Nou is het dan Safir. Een crisis als die van corona is al wit hoe vaak toch virologen onkundigen. Maar in één komt er over het mat. En in één lijkt het dat het naar de bliksem ging, had in vleien de fase ontjouwd. Zo zie je dus net stadig, zo rollen het hoe je hinnen. Zo is als de zee die door het dik terugbraak het dorp in één in dat klotsende wetter zet. Als een soort dieptrapbraak komt een probleem op je oor die het deel is voor problemen die volle stadiger ook op je oor komen. De hele tijd. Daar je er klimaatverandering bij en een heel soort andere dingen. En dat verlies van biodiversiteit, dat van mij het dat volledig in dit plaatsje. En wat is dan het belang van die corona? Is dat de wake-up call of is dit één scientie wat misschien bijdraagt aan... Nou ja, dat zullen we zien, dat het een wake-up call wordt stil. Hoe viel dat voor jou op dit moment? Ja, ik heb alleen maar wat hoop natuurlijk, maar ik wil wat een hangstige hoop. Dus ik hoop dat dit het besef jouwt dat er dingen oorzaken. Leven meesten. Een virus is geen leven. Het is oors net als een eiwithule met informatie om hemzelf te vermeerderen. Het plucht in op libbende cellen en zet die om meer van die limmenleerse sluiven met inhoud te produceren en ze te jaan wat ze nodig binnen, zelfs al kost het tot de gastheer de kraag. Waarom ze er binnen? Joost maait witte. Nou, hoi.
mooi net, hè? Zo begint het. Dat is een beetje raar, hè? Ja, beginnen. Ik ben Bart. Ik ben Greet. Je zet een plakkerke. Grete Andringa is verslavingsarts, geestelijk verzorgster, schreeuwster, maar ook PRI-therapeut. En men die dus helpen kan uw gemoedstoestand beter te begrijpen, terwijl dat de keppeljen aan het verliezen. Zo krijgen we helderder zicht op uw eigen gedrag. Wat wij doen. Zullen we zien dat het lukt? Waar gaan we heen? We gaan het riem op Ja? en dan geven we naar mijn praktijkje. Het ziet eruit als een sprookjeshuisje. Ja, ik merk dat mensen zich over het algemeen heel thuis vielen in ding. Dus, En wat docht je? ik ben PRI-therapeut. Ja. Ik voer meestal gesprekken met mensen over wat ze het zien horen in het nou. Wat betekent PRI? Past reality integration. Ja. En dat gaat dus over het wat je in het nou onrennen. Eigenlijk zie je hoe je programmeerd bent als mensje. Ja. Om dat heel goed boven wetter te helpen. En dan die oude betuttingen ervan los te krijgen. Dus het kan van alles wezen, want het kan allerlei uteringsvormen hebben. Maar in feite spoor ik me meestal op wat ze in no leest van haar. Geven hem genoeg mee de diepte in. Om dan weer helemaal goed weer om te komen. Zodat dat oude wat net meer nodig is. Ertussen uit kennen. En meestal weer echt rommer, vrijer in no steen kennen. Als er eet is wat we van het COVID-19 leren, is het dat het zo net verder kan. Het moet oors. We kennen u zelfs net langer als virussen verhouden tot de wraad. Erop parasiteren en u zelfs zonder rem vermeerderen want de ierde is. Als we geen pandemie meer willen, moeten we uit een tink- en doch-model waarin het alleen om de meesten draait. Die het van boppen af meent alles regelen en bepalen te kennen. Dat de meest eigenlijk vanuit een soort net libjen, vanuit een soort overlevingsstrategie, maar trog en trog gaat hemzelf dingen te eigen zonder te veel en zonder contact te houden. Maar wat betekent dit eens voor mijn omjouwing en wat betekent dit ik van mezelf als meest? Want we gedragen dus ik als virussen op onze eigen wezen, toch maar. Dingen te doen die eigenlijk net zo voor u binnen. Trom maar te eten, trom maar te soepen, zomaar te broeken. Of dat je steeds maar bezig bent met nog meer keepje. Of steeds maar hudder als een hamster in een shieldje, als een automaat maar trog in en maar trog in. Ik zou hem alle je vragen willen. Is het dan geen probleem dat de laatste 10 jaar de warmste uit de geschiedenis binnen? Dat wij in ons contraien zo'n de oorlog krap aan 100% van de zuurstweltjes kwijtrekken binnen. Om te vleien de insecten van die tijd echt van krap aan 100% verdwenen binnen. Dus wat wij nou vertellen over de veromgang van insecten, dat is eigenlijk het laatste stukje van wat er ondergang is. Nou, dat is een hele schire verhaal. Dus dat vertellen ze al, maar ik ga niet in die luisteren. Het verhaal over de veromgang van de liepen of de skriers of de wansen die we hier de oude 20 jaar binnen hier uitstonden, zo'n beetje. En dan is er nog PSG. Binnen nog 10 jaar op waar ik hem waard. Ik juist er nog. Ja, dat is een verhaal van wat er mooi hier gebeurt. Maar het is natuurlijk ook een beetje een saai verhaal. Want het is een saai verhaal van Ian verrommelen in het lijntje. Nou, dan heeft het een keer jet en dan keer zeggen van, nou ja, dat weten we nog wel. We weten wel dat het gaat al jaar achteruit. Ja, dat weten we wel. Maar het verhaal is nou volle nieuwsgierig. Daar ben we eigenlijk moeten gaan. En wat wij nou doen, is voor skriezen, maar ook voor mensen, kanoeten, reden skriezen en orenvogels nooit te gaan. Wat maakt het dat ze op een bepaald plak zitten? Wat betutten ze daar? En wat brengt hen daar? En dan komt het alle hier ontdekkingen, hoe lang gebruik. Nou, en als dan wat verder denken is, dat ja, die zweltjes ben vertellers en die skriezen ben vertellers en die reden skriezen ben vertellers, ben eigenlijk alle vertellers van de vrouw om je zinnen. En dat we die beesten goed genoeg kennen. En dan kunnen we die verhalen, dan kunnen we direct naar luisteren als we willen. En ik denk dat dat op dit moment echt een geweldige mogelijkheid is om die vogels in te zetten.
Nou sla ik maar de voest op tafel. Wanneer zetten we de belangen van ons band en bandsband centraal? Wanneer houden wij op met libjen bij de dooi, het betjennen van het yield van Joet, het missen van saffele kansen? Hoeveel waarschuwings, hoeveel crisissen, hoeveel virussen hebben we dan nodig eer wij in actie komen? Dus wat kan ik dan? Wij kunnen helpen mij dat verhaal te ontdekken. Wat gebeurt er dan niet bij hem als het weer oorstaat? Komt er herstel? Alle mogelijke dingen. Nee, die vraag komt ik een heel soort trouwens. Dus heel soort interactie met boeren die graag het verhaal willen willen. Nou, dat proberen we zo goed mogelijk om uit te doen. Maar ik zie op beleidsniveau is er enorme kramp. We zitten alle jaar samen. Nou, dat heb ik verschrikkelijk soort lezen van. Ik hoop dat die coronacrisis dat een beetje helpt om mensen terug te scoren. Neem het kind wel oors. En we moeten ook oors. Dus daar beginnen we nou mooi om de gang te gaan. Dat is eigenlijk de grootste hoop eigenlijk. Dat we gebeuren gaan. Adem is een heel krachtig instrument om weer connectie met je eigen gevoel en leven te krijgen. Het eerste was dorst. Er is altijd in een mem zitten met dingen onleveren waren, door die navelstrengen. En opeens dan bist op ierde en dan mast helst adem binnen, helst zelf zuurstof binnen. Daarmee maak ik het eerste contact als losstaand wezentje met die wereld. Dus het is heel letterlijk, dat is letterlijk die wereld naar binnen helst. Het is net voor niks dat als je creativiteitsstream vullen, dat je het inspiratie. En inspiratie is gewoon het Latijnse woord voor inademing. Dus dat is al van heel oud dat inademen, dat mensen daarvan weten en field hebben. Van dat is meer dan alleen nog dat ziekheljen fysiek letterlijk. Dat is ik dat. Levenslust en dat zin om dingen te doen. Binnenhelje en weer jaan dat het er maar te krijgen had. Als je net goed terugadem je, viel je net echt daar in de diepte. En als je net echt terugvielen, als het eer naar oorsnien is of in een kramp, dan moet er weer wel wat aan de hand wezen, denken de onbewuste delen van het brein en houden de verdedigingsgevoelens op oorlogsterkte. En van daaruit doen we al die dingen die het bij uzelf, uw kern, uw diepste wezen houden. Ik had dit zelf ik ben nou echt een uur of zo aan dwaande mijn tuinkje en hak van ik vind het heerlijk. En zeker ik nou een hele dag praten met mensen, dat ik het echt lekker vind om gewoon echt vieze handen te krijgen. Leersjes in de drek en daar maar gewoon. Maar ik heb inderdaad wel het idee dat mensen dat nou meer ontziekje binnen. Dat ze meer toch bij de streekboer, het bioproduct, misschien weer de moestuintjes van de Albert Heijn al een soort voorbode. Maar dat mensen toch meer, ik zelf weer meer tunkje willen van hoe groeien dingen. Misschien is het gewoon wel weer stilstaan en adem je en erbij blijven. En merken van, deze jippel heb ik zelf in een groen zetten. En nu is het een prachtige plant. Bloeien die dingen eigenlijk zo mooi? Ja, dat doen ze. Het spul wordt giel en door 2 handen in de groen en er komt een kilo jippels tevoorschijn. Dit is toch fantastisch? Die jippel die smaken toch een lekkerder, of dat nou objectief is of net. Maar die had van begin tot eind door de vingers aan.
Waarom is uw boerenloon ons zo ontoegankelijk? Nou, inspireren door de Public Footpass van de Britten, het Allemansrecht van de Zweden en het Beerda kuierpaard door de Gruiden van de Rutepolder bij Driels, dream ik van een vrij Friesland. Van een Friesland werd het boerenland welkom en vriendelijk is, zonder rond te jouwen om meesken en oorleben. Dat wij u zelfs verbinden met natuur, met de groen, de ierde. Een boerenland dat wij met een gereisd het gypsy kelly kennen. Dit is al een heel oud paard. Nou, ik weet wel in het Heidenskip dat de band van de Pleersen naar Squallen gingen. En die hier natuurlijk ook een paard, maar een plank over de sleet en dat soort dingen. Ja. Dus er hiest een soort informele paarden en er hiest natuurlijk tjerkenpaarden. Dus van Gaas naar Verwoorden. Daar roen het tjerkenpaard door het loon. En als er op praten is, dat die juist met een Pimeesken. Dan kom je niet eens al in verhalen over paarden die er het loon rennen, die niet meer broekt worden. Dan vroeg ja, dan koest dat er het loon en dan koest zo. Dus dat loon waar heel dat trossemen, omdat natuurlijk iedereen roen. Toch paarden. Dus dan moet je voorstellen dat het loon weer super toegankelijk. Weet je het nog? Die trees van de natuur. Het lok van het injewijs met loeren, kleuren en geuren. En willen we dan hier rond de vervrijende steltjes in hele meter heet gas met bloemen. We binnen Lietsland maar een soort meisken. En dan zetten we de helft van het land van Nederland zetten we volkomen op slot. Dus daar mogen we net komen. Dat is alleer eigenlijk agrarisch industriegebied. Daar mogen we niet meer komen. Nou is het ook net zo interessant om te komen, mag ik eerlijk wezen. Want de meeste plakken is de moeite ik niet meer wurg. Maar wat zoeken wij een rond te krijgen in Nederland als we dat boerenland welkom zoeken? Nou, ik denk wel dat de herwaardering van de gewoon boetenrennen misschien ook gewoon tot het land jouwen kennen. Wat zo is dat daar rond te gaan? En wat zou dat relaties verhoren? En wat zou dat misschien ook een bronwijze kennen om dat maar wat oors met het land om te gaan? En sterker nog, als wij het hier oors van zoeken, zodat op een andere manier ik de vrouw helpen kunnen. Dus ik ben er nogal van het zoeken dat de vrouw net helpen is mooi het technologisch trots denderen en daar maar op hopen dat dat dan al goed komt. Dat het dus een heel soort goede dingen bracht, maar ook een heel soort net. Er moet een heel soort ecologie in het denken. En die ecologie in het denken, dat zit natuurlijk ook in het gevoel van de vrouw om je hem heen. Dus daarom is het zo mooi. Dit paard is dan de hele tijd. Wat is het belang van mij om dat te doen? Nou, ik denk dat als er een mooie omgeving is, dat daar zonde van wust. Dat er daar lokkiger van wust. Dat er daar leuke verkering terug krijgen kunt. Als je de goede leeftijd hebt. Dat gelok, dat is denk ik heel erg belangrijk. Gelok en zoens. En ergens wezen. Dus wij zijn natuurlijk al een wereldburger. Dat viel ik niet echt. Maar daar heb ik een wortel. En die wortel is belangrijk. Maar dat worteling, dat gaat niet zo goed meer. Dat is correct bij het gas. Dat is net je wortel en mensen hebben net de kans op je te wortelen. Maar het zou wel hartstikke leuk wezen dat een streepje naar een wolkenboerenland een soort mensen bij elkaar brengt met creativiteit. Dus ik zie dat meer als een soort. Dus dat wordt als het oorslaagt, dat we in die ziekrichting beginnen. Ja, dan wordt het natuurlijk een enorme creatieve chaos. Dat hoop ik dan eigenlijk. Ja. En dan zou je door het zien in je paal, dat is echt wat verloren. Zo zelf wel gaan, op zijn best. Zeg maar. Ja, wist, er binnen honderden, misschien wel duizenden toekomstjemmen. Maar als je dan net krijgt als kind, zorg je hem dat machtige proces met uitdagingen van boeren, kunstenaars, techneuten, keertmannen, financiële experts, wetenschappers en gewone mensen dan net van je. Een mierschip die dat zelfs op een ei uitvindt, omdat zij de tekens aan de wand serieus neemt. Net langer de struisvogel speelt. Gaan wij jezelf ook misdroegen dan of zo? Gaan wij leidt het door de boer of leidt het door de burger? Dat wij elkaar net meer vertrouwen of zo. Eigenlijk net meer die hoorn door het jaar. Inderdaad, net meer die hoorn door het jaar. Dus dat, ja, ik weet het, als dat zes is dat de boer of de burger nooit. Dat is hartstikke wijze, dat is hartstikke ingewikkeld. En het zit er natuurlijk, we hebben ook dit gebeuren laten. Zo dat circa zelfs noemen. Zo hebben we trouwens een heel soort dingen gebeuren laten. En het streepje naar schaalvergrutting.
internationale merken. En natuurlijk ook de greep van het internationale kapitaal. Mooi een groot gevoel. Ik kom ook uit zijn familie. Van dit is de toekomst. Hier gaan we hartstikke enthousiast aan de gang. Dat is ook al je super slagen. Maar was natuurlijk herstens een schaalvergroting en een intensiveringsslag. Waarbij dit al je industrieland worden is. En in het industrieland werd alle je balansprocessen van nature eruit slaan wordt alles ook heel kwetsbaar. Nou, die hele coronacrisis is gewoon een uiting van die hele kwetsbaarheid die sto met elkaar makkest. Betjutting is wat verleren in ons allerbetiidste leven. In het begin is er een ademteug. De eerste uitwisseling tussen ons losbestaande cels en de boeteverhaal. Zeefde handen heinen ons op en brengen ons naar het borst. Het antwoord op al ons verlet. Maar spietiger nog is er geen blijvend lang en gelukkig. Zelfs de best bedoelende ouders hebben sliep nodig of ruimte voor haar zelfs. Niet om jou schuldig te vielen. Liekwols zo'n liets meisje. Ien bondel verlet en vielen en vierdes neert en het krijgt net wat het nodig had. De leefde, ja, als dat er net is en dat vielt voor zo'n bandje voor altijd, dat is eigenlijk net te dwan. Dus dan gebeurt er iets. Hè? Nou, dat wordt een soort van. Dat jouwt zo'n oorspeling, een stresshormoon. En die zetten in feite al om tot zo'n verhoring in ziekhellingspatroon. Want mijn oorziekhellingspatroon Sluist eigenlijk die alles oorspelende pine aan. Ja, er is weer wat aan de hand. En er is actie nodig. Nou, en aast in het postvirale tijdrak. Maar die actie begint met stilstaan en ziekheljen. Lid de lucht jipstremen, oont in de zielen. En rom je op als er wat op te romje valt. Dat kennen we, alle jaren. We binnen geen afhankelijke lietse bensjes meer. En al helemaal geen virus. Mag ik je zo herinneren? Ja, dan mag je het zo herinneren. Want ben dit paarden of Ja, net? dit zijn paarden en dan hebben we Ja? direct het onkruid of het gas uitskoffelen. Ja? Dus het is een beetje aan het opdroegen. Dat moet even oprommen voordat het aast wel begint te regenen na een paar dagen. Kunnen wij in andere dimensies komen, in diepere lagen met elkaar komen, omdat we elkaar net met de hoorn jou en de Nou schouder ja, ik kloppen? denk, als mensen blind of doof worden, dan worden oren, zintuigen worden scherper. En ik denk dat we in zo'n soort proces zitten, dat we een soort van blindjaren binnen. Ja. En dat daar toch in elk geval, misschien puur al vanuit de biologie, die oren steken oorsprutsen worden. Is het mogelijk als we aan zijn en hartje kennen dat we die zintuigen lekker scherp houden, die we nou aan het ontwikkelen binnen? Of stoppen die lekker het weer aan? Ik denk dat we, ja, you use it or you lose it. Ik denk dat we het in principe horen kennen, maar dat betekent misschien wel dat we periodiek even oefenen moeten, maar weer die maar denkbeeldig de eigen dicht, maar weer even van, hey, hoe is dat ik alweer dat we op mijn afstandje staan? Of hoe is dat ik me daar maar verbind, maar hoe dat weer? Dus dat ik jou een intensivering van een gevoeligheid naar elkaar ta. Maar die begint met gevoelig wezen voor bij wat er bij diezelf zit. En dat is echt de eerste verbinding. Hoe kunnen we die verbinding vergrutsen? Die puzzel vind ik wel heel interessant en heel mooi. En ja, daar viel ik wel wat, dat stream bij mezelf. Van ik wil je wat mooi, ik wil dit net als een pannenkoek maar om me heen komen litten. Feitelijk bent in zekere zin mooie team.
Koonsrijke Het tijden. ben kansrijke tijden. Ja, het is, natuurlijk zit er ook een hele dikke skaatkant aan, maar dit is Rick. Als bioloog heb ik de boksen al opstroep. Doch je mooi? Kun je die grip waarom krijgen? Of hebben we het al te vier uit handen erin laten? Oh, het kan toch altijd oors? Dat is juist om corona. Alles kan oors. Wat we maar willen. En ik denk dat we alle hier helpen kunnen. Toch, in al onze gremia, want dat heeft natuurlijk niks met partijpolitiek te maken. Dat is echt zo jammer dat het vaak, dat is dan een green thema. Nee, het is net een green thema, het gaat dus alle jaren om. Dus in al die werkverbanden ziek je naar je mogelijkheden. En daar moet je aan de gang te gaan. En dat, iedereen kan daar wat aan bijdragen. Dat is net iets, vind ik. Hè? Dat is wat wij dwang kennen. De essays en podcasts van de complete gesprekken binnen te vinden op www.omroepfriesland.nl/Frieslanddoc.